12 oktober 2017. Dit is de Battenvierde podcast. Mijn naam is Latta Brouwer en vandaag heb ik te gast Eibeltje Berkmoes, oud-VVD-Kamerlid, zoals u wellicht allemaal weet. Welkom. Dank. We gaan het hebben over je boek. Voorlichting loopt met u mee tot het referendum over de tijd bij de VVD als Kamerlid. Hoe ben je eigenlijk de politiek ingerold? Dat was toen ik in Julianendorp kwam wonen. Toen dacht ik van nou, dit is een dorp waarin ik heel prettig woon, maar waar ik eigenlijk geen mensen ken. En ik wil wat vrijwilligerswerk gaan doen. En toen ben ik naar een algemene ledenvergadering van de lokale VVD gegaan. Dat was in 2005. En die waren toen bezig met de voorbereidingen voor de gemeenteraadsverkiezingen. En ik vroeg hen van, goh, kun je nog iemand gebruiken? Ik heb nog een beetje hulp nodig. Kan ik wat voor jullie doen? Toen zeiden ze, nou, we hebben nog gemeenteraadskandidaten nodig. Dus als je wilt, dan kan je kandideren. Ja. En zo is het gekomen. En vanwaar de keuze voor de VVD? Ik had op een gegeven moment zoiets van, nou, welke partij past bij mij? Aanvankelijk ben ik altijd heel erg bezig geweest met natuur. Heel idealistisch ingesteld. Dus ik was van een linkse signatuur, zeg maar. Toen kreeg ik kinderen en ging ik de wijde wereld in. En waren dingen toch wat minder handig geregeld voor mensen die hun eigen verantwoordelijkheid namen. Naarmate ik wat ouder werd, werd ik ook steeds rechtser. Om het zo maar te zeggen. Conservatiever. En vond ik juist dat GroenLinks zich meer bezig hield met dingen die niet te realiseren waren. Dat is een beetje een sprookje. Utopisch. Ja. De VVD stond voor jou wat meer in contact. Ja, en ik kwam er ook achter dat ik eigenlijk gewoon een liberaal puurzang was. Okay. Dat had ik zelf niet verzonnen, maar ik herkende dat. Ja precies. Dat ging allemaal vrij snel. Ja, want je kwam dus in de gemeenteraad. Ja. In Den Helder. Ja. En hoe ging de stap van daar naar Kamerlid? Dat ging snel door, begrijp ik. Ja. Ze zochten in 2009, denk ik, ja, 9 was dat, kandidaten voor de landelijke verkiezingen. Dat kwam in een stroomversnelling door val van het kabinet. Maar daarvoor was al een selectie plaatsgevonden en toen was de VVD helemaal niet populair. Maar ik vond het wel interessant. Ik werkte in de farmaceutische industrie en ik zag dat daar wel wat mogelijkheden waren om je ook te bemoeien met de partij. En ik dacht, dat is interessant. Eens kijken of ik daar niet wat dichterbij kan komen. En leuk om met mensen van gedachten te wisselen. Op een goede dag heb ik me gekandideerd voor het Kamerlidmaatschap via het bestuur van de lokale VVD. Ja, en dat ging allemaal vrij vanzelf en vrij snel. Want ik begrijp uit het verhaal dat je niet per se politicus wilde worden. Nee, helemaal niet. Dat is de carrière zag, zeg maar. Ja, nee, helemaal niet. Marketing en sales en een beetje toevallig te ingerold. Dan staat er VVD bekend dat ze natuurlijk heel uitgekookt zijn in het selecteren en vooral ook het opleiden van mensen. Dus ze hebben een heel traject met de basistrainingen tot met de kadertrainingen dan. En de topkadertraining. Ja, dat beschrijf ik ook in mijn boek hoe dat gaat. Ja. En het toeval wil dat toen ik me kandideerde voor het Kamerlidmaatschap, dat nog niet zo heel erg in zwang was. Okay. Dus ik ben daar wel een beetje daartussendoor gerold. En wat ook een rol speelde was dat men niet verwachtte dat men zo hoog zou eindigen uiteindelijk in de verkiezingen. Okay. Dus je dacht niet op een verkiesbare plek te staan. Ja, dacht ik zelf ook hoor. Ik dacht van nou ja, leuk, maar ze zeiden ook van ja, we kennen je niet, dus we rekenen niet op een verkiesbare plek. Dat verwacht ik ook helemaal niet. Nee. Maar ik had op zich een heel prettig gesprek met een scoutingscommissie. Dus ik zat ook niet zozeer erin van nou, ik moet en ik zal in die kamer. Ik dacht wel van, dit is wel een hele leuke gelegenheid om mijn regio te vertegenwoordigen. Want ik woon in Den Helder, of dan Julianendorp. En die regio was al 20 jaar lang niet vertegenwoordigd in de Kamer. Ja. Dat vond ik zo raar. Toen dacht ik van waarom worden er nooit mensen uit mijn regio geselecteerd? Die wonen hier hele leuke mensen. En dit is gewoon een hele belangrijke regio. Ja. Ik bedoel, Marine, Den Helder, de haven. Ja. En ik zag alleen maar kansen.
Dus daar heb ik me wel sterk voor gemaakt. Dat ik vond dat die regio veel beter vertegenwoordigd kon worden in de Tweede Kamer in Den Haag. En dat vind ik nog steeds. Dat vind ik trouwens nog steeds. Ja. Dus ik was wel gemotiveerd om daar wel voor te gaan. Maar ik snapte ook wel dat ze mij niet kenden en dat ze daarmee geen risico's wilden nemen. Ja. Maar ja, alles is natuurlijk anders gelopen uiteindelijk. Ja, je kwam erin. Ja, ik kwam erin, ja. Maar tussentijds, hè? Niet meteen naar de verkiezingen. Ja. Ik heb de verkiezingen waren geweest, 31 zetels toen, in 2010. En ik stond op nummer 39. En ik heb anderhalf jaar gewacht voordat ik de Kamer in kon. Omdat tussentijds iemand wegging. Ja, ja, precies. Dus dat rolde onverwachts door. Was je toen nog voorbereid om in de Kamer te komen? Ik heb dus heel lang niks gehoord van de fractie en ook niet van de VVD. Ik heb wel tussentijds contact gehad met mensen die ook op de rol stonden om binnen te stromen. Gewoon een keertje met elkaar wat gedronken. En die hoorden ook niks. Dus dat was eigenlijk heel vreemd. Ja. En tussentijds ging ik gewoon door als raadslid in de gemeenteraad en met mijn normale werkzaamheden. En ik had het druk zat. Ja. Dus ik dacht, nou, het misschien ook niet eens echt aan, het gebeurt niet. Nee, er was vooraf geen contact van voorbereiding. Wel vanaf het moment dat bekend werd dat er een persoon weg zou gaan en dat ik zou instromen. Ja. Dus op een gegeven moment was ik zou in november instromen en vanaf september heb ik meegelopen. Dus in die zin heb ik wel degelijk meegelopen om even alle ins en outs te leren kennen en iedereen te leren kennen. Ja, ja precies. Hoe waren de eerste dagen? Want je ging er als idealist de politiek in. Ja. Hoe lang duurde het of wat gebeurde er voordat je erachter kwam van ja, hier zit ik met mijn idealen, maar ik kan niet echt kwijt wat ik zou willen. Nou, ik stroomde in ten tijde van Rutte 1 en dat was voor mij een hele leuke periode. Stef Blok was toen de fractievoorzitter en Anouska van Miltenburg was de vice-fractievoorzitter. En ik kreeg van hen werkelijk alle ruimte om me te oriënteren. Ik kreeg ook alle ruimte om te zeggen wat ik vond. Er werd ook rekening mee gehouden met mijn voorkeuren voor een portefeuille. Ik kreeg een klein woordvoerderschap, maar wel een heel mooi woordvoerderschap. Dat was defensiepersoneel? Nee, dat was kindregelingen. Oh ja. Ja. En vrouwenemancipatie en kinderopvang. En dat was nou net waarin ik in het werkelijke leven problemen mee had gehad. Omdat ik zelf fulltime altijd heb gewerkt. En als gescheiden moeder tegen kindopvang vooroordelen in Nederland aanliep. Ja. En dat was een portefeuille die mij op het lijf geschreven was. En op die manier kon ik ook ervaring opdoen als startend Kamerlid. Om voorzichtig een paar stappen te doen. Ja. Vragen te stellen. Mee te doen aan algemeen overleggen, debatten. Dat was echt een ontzettend leuke periode. Ja. En de sfeer was ook heel anders. Dus een fractievoorzitter, achteraf kan ik dat alleen maar dan aangeven, is toch wel heel bepalend welke sfeer er in een fractie is. Ja. Ja, precies. En dat was toen toch goed. Dus heb je tijd gehad dat het eigenlijk... Toen kwamen de verkiezingen in 2012. En dan kregen we een andere fractievoorzitter. Ik zat er meteen in, dus dat was waanzinnig. Want 41 zetels verkiezingsoverwinning, dat was echt top. Ja. Dus ik was zeer positief gestemd, want het was eigenlijk heel erg leuk geweest. Ook misschien een tikkeltje naïef, omdat je toch wel in die bubbel wordt opgenomen en denkt, dit is heel erg leuk. Ja. Ook echt een groepsgevoel wat positief was. Maar dat draaide om, omdat ik in het kabinet Rutte 2 bij aanvang een andere portefeuille kreeg, defensiepersoneel. Ja. En ik was dus heel kritisch geweest bij het aantreden ten tijde van Rutte 1. Had ik al aangegeven van al die bezuinigingen op defensie, daar ben ik echt niet blij mee. Doe mij vooral geen defensie, want ik kan het gewoon echt niet uitleggen. Kan dat niet met verve verdedigen. Dat ik persoonlijk leven ook wel veel contact met... Mijn man is veteraan. Mijn man is veteraan. Ik woon in een straat met allemaal mensen die werken bij de marine. Ja.
Ik kan geen brood kopen zonder dat ik met marinevrouwen of mannen daar bij de bakker sta. Ja. Weet je, dat is mijn leven. En ik heb ook aan de lijve ondervonden wat het betekende voor mensen om zo gekort te worden, ontslagen te worden, met die angst te leven. Kinderen van ouders die bij Defensie zitten, die hebben stress thuis, scheidingen, dat soort dingen. En uitgerekend, ik kreeg dus in Rutte II de portefeuille Defensiepersoneel. Nou, zie je daar iets achter? Nou, ik was totaal verbaasd. En toen zei ik van, waarom? En zeiden ze van, ja, omdat je in Den Helder woont. En toen dacht ik van, nou, dit is een kans. En dat was eigenlijk, dat luidde meteen ook mijn definitieve onthoofding in binnen de fractie. Omdat ik direct punten heb geuit op die portefeuille binnen de fractiecommissie. Dat is een subcommissie. En dat duldde me niet. Ik moest gewoon in de pas lopen. En toen kwam er een heel andere fractiediscipline om de hoek kijken. En die was niet mals, want ik wilde dus dingen veranderen. Ik wilde voor het personeel gaan en niet voor de stenen. Er moest flink bezuinigd worden. Nou ja, wat je dan moet doen is je human resources moet je veiligstellen en daarin wel investeren. Ja. En alles wat daar niet bij hoort. Heel kritisch naar kijken of we dat dan nog wel nodig hebben. Maar dat alles, ik werd daarin absoluut niet gehoord. Men wilde mij niet horen, men wilde niet met me discussiëren daarover. En er ging een ontmantelingsproces in werking. Omdat ik heel veel kritiek had geuit op de marinierskazerne die zou worden gebouwd in Vlissingen. Maar het staat in het boek beschreven dat het inderdaad ook een soort deeltje is binnen het CDA begrepen. Ja, nou ja, er was nog helemaal geen besluit over genomen. Maar waar ik achter kwam was dat dat gewoon een deal was ten tijde van Rutte 1. Dat CDA en VVD hadden afgesproken dat die marinierskazerne er zou komen. Terwijl er allerlei vastgoedwerk moest worden afgestoten vanwege de bezuinigingen. Zou er opeens voor 160 miljoen zou er een nieuwe kazerne worden geplaatst. Ik dacht van nou, de manschappen hebben tekort aan alles zo ongeveer. Ja. En dan gaan we een nieuwe kazerne plaatsen. Daar heb ik wel wat vragen over. En wat ook bleek was, kazernes stonden leeg. Bijvoorbeeld in Den Helder. Er was ook een plan dat in combinatie met Doorn en Den Helder, dat dingen zouden kunnen worden opgelost voor veel minder geld. Ja. En zodat mensen ook niet hoeven te verhuizen. Dat de partners van militairen hun baan konden behouden. Alle huizen van die mariniers stonden onder water destijds, want we hadden natuurlijk een economische crisis. Ja. Dus dat was één grote penarie. En wat blijkt, we zijn nu een aantal jaren verder. Mijn boek is uit en ik krijg dus nu berichten dat de mariniers in Doorn en masse solliciteren bij de marechaussee voor een baan. Die zien het niet zitten om straks naar Vlissingen te gaan. Ze moeten daar intern als ze in Vlissingen zijn, want hun partners gaan niet mee. Dus de impact voor gezinnen is enorm. Er is totaal geen rekening destijds mee gehouden. Dus achteraf krijg ik nu tussen de regels door op dat punt gelijk. Plus dat het er naar uitziet dat die marinierskazerne veel duurder gaat worden dan die 160 miljoen euro. En daarnaast, omdat al die mensen niet in Vlissingen gaan wonen, moeten die mensen door de week in Vlissingen onderdak krijgen. Dus ze zijn nu al bezig. Wat ook weer geld kost. Ja, ze zijn nu alweer bezig om ook daar weer regelingen voor te treffen. Dus het wordt één groot debakel. Dus let op, wellicht dat dit nog wel eens een enquête gaat worden. Ja. Hoe dit heeft kunnen gebeuren. Ja. Want dit is gewoon niet controversieel verklaard. Destijds bij de val van Rutte 1. Dit had wel controversieel moeten worden verklaard. Is niet gebeurd, is gewoon doorgedrukt. En onderzoeken zijn terzijde geschoven. En ja, daarom heb ik er ook een hoofdstuk aan gewijd in mijn boek. Ja. En hoe dat ook eigenlijk ging zonder de afwegingen van wat is het beste voor het defensiepersoneel. Maar echt dat het een soort uitruil was van zullen we die en die statenlidden, of was het ook iets gunnen? Nee, het was zo. Ik ging bij ter kennismaking bij Hans Hille op bezoek. Hij was toen minister van Defensie ten tijde van Rutte 1. Gewoon
kopje thee drinken, weet je wel. Een heel statig gebouw. Ja. Dus die Hans Hille, ja, ik kende hem helemaal niet. Die dacht van, nou, we zullen even Eibeltje vertellen dat ze even met het neusje in de goede richting staat. Dus ik ging er heel open heen. En uiteindelijk het enige wat eruit kwam was dat hij geïnteresseerd was dat ik ook heel enthousiast zou zijn over de bouw van die Marinierskazerne. Want dat was toch zo leuk voor Carla. Ja. En toen dacht ik, Carla. Carla wie, weet je. Dus dat zei ik ook. Toen zei ik, nou, Carla Peijs, de commissaris van de koningin, destijds nog, in Zeeland. Ja. Want hij nam natuurlijk afscheid. Carla Peijs, ook CDA, die zou het jaar erop als commissaris van de koningin aftreden. Ja. En die had toch wel een afscheidscadeautje verdiend. Nou, echt, ik was flabbergasted. Ik dacht, gaat dat zo? Ja. Nou ja, zo gaat dat dus blijkbaar. Maar ja, dat was dus niet aan mij besteed. Ja. Dus toen gingen alle alarmbellen af. En toen dacht ik van, dit moet ik uitzoeken. Wat is dat voor spel? Ja, en tot en met de VVD Utrechtse Heuvelrug had ik kritiek geuit. En ook bij de voormalige woordvoerders in de Tweede Kamer van de VVD. Maar die kregen ook nul op het request. Dat is echt heel jammer. Ja. Ja, dat ik me afvraag. Nou, echt schandalig. Wat het belang van de partijen is om het zo te regelen. Nou, kennelijk vinden mensen dat heel normaal. Want hij vertelde dat zo tegen mij. Als je een potje zout vroeg. Ja. En als je dus niet gewend bent op deze manier in achterkamertjes dingen te regelen. Dan ben ik namelijk niet gewend. Ja. Dan verbaas je overal over. Maar dit was een van de hoogtepunten waar ik me enorm over heb verbaasd. Ja. En als dit dus al zo op een normale manier met mij wordt besproken. Terwijl wij elkaar helemaal niet kenden. En hij veronderstelde dat ik dat ook heel normaal zou vinden. Ja. Dacht ik echt zo van, wat gebeurt er dan verder? Ja, wat gebeurt er dan verder nog? Ja. Ik merkte dus nog steeds dat ik steeds minder invloed begon te krijgen. De Kamerleden, beschrijf je ook, worden strak gecontroleerd door de afdeling voorlichting binnen de partij, binnen de fractie. Ja. Kan je daar iets over vertellen? We nemen even de tijd om ons evenement aan te kondigen. Komende zondag hebben we ons dagje uit in VOC-stijl. Mocht je op de valreep mee willen, of willen aansluiten bij het diner en de borrel, neem dan even contact op. Vrijdag 20 oktober gaan we samen met onze vrienden van Jong Leefbaar Rotterdam naar Hillywood, de Wine Bar Mendoza in Rotterdam. 27 oktober is er een filmavond van de Red Pill in samenwerking met de JOVD Rijnmond, dat is ook in Rotterdam. 16 november zijn we op de donderdagavond weer terug in Amsterdam voor een Batavieren borrel. En 14 december hebben we het zalige Batavieren kerstdiner. We zien u graag op een van onze evenementen. Tot ziens. Ze zijn allemaal te zien op onze Facebookpagina bij de evenementen. Of via onze website www.batavierenpodcast.nl. Binnen de partij werden de Kamerleden ook strak gecontroleerd door de afdeling voorlichting. Kan je daar iets over vertellen dat zich ontwikkeld heeft in de tijd dat de Kamerlid was? Ja, die invloed nam hand over hand toe. Aanvankelijk was dat gewoon goed bedoeld als ondersteuning voor het Kamerlid. En had je zelf nog wel redelijk wat vrijheid wat je ging doen. En ik ben daar ook wel voor, hè, dat er een afdeling voorlichting is die stroomlijnt wat er gebeurt. Omdat je toch wel één gezicht naar buiten moet zijn. Ja. Het is gewoon lastig om alle kikkers in de kar te houden als je zoveel mensen in een fractie hebt zitten. Een hele grote fractie. Ja, dus en er was er wel iets. Ja, en er was ook wel behoefte aan. Van ja, hoe gaan we dit nou beantwoorden? En hoe doen we dit nou? En hoe doen we dat nou? Maar dat mondde uit in een soort van notitie in juni 2013, vlak voor het zomerreces. Waarin eigenlijk de regels voor communicatie van door de fractie werden opgesteld. En dat was wel zo directief dat de afdeling voorlichting voor zichzelf zo'n belangrijke plek opeiste en ook kreeg.
dat zij op voorhand konden bepalen of een bepaald onderwerp wel of niet naar buiten zou komen. Dus voorlichting en beleid werden een soort van samengevoegd. Ja, nou, het waren nog wel steeds twee aparte afdelingen. Ja. Maar voordat je überhaupt met iets kwam, dan moest je eerst met je voorlichter gaan praten of dat wel kon. En dan ging die voorlichter dat helemaal bijslijpen. Ja. In mijn geval was het dan tot een punt en een komma, zou ik maar zeggen. In de kleine mini-portefeuille die ik in die tijd nog toebedeeld kreeg. Al aardig gekneveld. Ja, ik was helemaal onthoofd was ik. Dus ik kon nog net met mijn linkerteen bewegen, zou ik maar zeggen. En zelfs dat werd aan banden gelegd. En dat was aan het einde van een periode dat je er een beetje in werd gerommeld. Dus iedereen die had natuurlijk ja gezegd van, nou ja, wij vinden dat ook belangrijk. En één gezicht en sterk naar buiten. Maar het nam een wending dat de beeldvorming belangrijker werd dan de inhoud. En dat is een grens die werd overgegaan en dan moet je oppassen. Want als een afdeling voorlichting, nu is het dan bijvoorbeeld voormalig hoofd van RTL, Kees Berghuis, is nu de hoofdvoorlichting bij de fractie. Ja, het is een hele kwalijke zaak als die gaan bepalen wat de onderwerpen worden waar de VVD mee naar buiten komt. Ja, kan je voorbeelden noemen waarin voorlichting dus de koers heeft gewijzigd, zeg maar, of een bepaald beleidsonderdeel heeft aangepast? Nou, ik kan alleen maar persoonlijk over mezelf spreken, ja. Welke ervaringen ik heb gehad met voorlichting. Maar ik wilde bijvoorbeeld met een visie komen op de onderkant van de samenleving. En de afdeling voorlichting die deed ook continu marktonderzoeken naar wat wil de kiezer. Dus welke koers gaan we varen. En toen, het beeld van de VVD beschrijf je ook? Van, ja. Wat hoort daarbij? En is wel law and order? Ja, nou ja, daar kwamen een paar van die key points uitrollen waar de VVD zich op moest richten om de sterkste te kunnen blijven. Ja. En bij al die punten zat niet de onderkant van de samenleving. Dat men nou op een liberale visie op de onderkant van de samenleving zat te wachten. Wat wel heel belangrijk is. Ja, want ik denk juist dat conservatief liberalen een hele goede zienswijze hebben op de onderkant van de samenleving. En ik had ook ontdekt dat er een heel sociaal hart was binnen de fractie. Dat mensen daar echt over nadachten, daar zorgen over hadden. Maar ook daar ideeën over hadden over hoe we dingen anders zouden kunnen doen. Ja. En dat had nog best wel leuke resultaten voor ieders woordvoerderschap kunnen opleveren. Maar na een van die onderzoeken bleek dat al dat werk van mij geschrapt kon worden. En daar werkte ik dus al 2,5 jaar aan. Echt een enorm pak papier aan research en interviews en werkbezoeken en studies. En ja, maar je beschrijft ook achterin het boek dat voor elke ja, ik heb heel departement ja. Wat daar ideeën over zijn, om dat er ook in mee te nemen. Zeg maar. Ja, nou, ik heb heel sumier een 13-puntenplan toegevoegd. En dat zijn eigenlijk meer de bijdragen van de fractiegenoten destijds in de fractie geweest, waarvan zij vonden van daar moet aandacht aan worden besteed als je denkt aan verbetering van onderkant. En al die punten die hadden wij heel goed in ons woordvoerderschap mee kunnen nemen. Dus dat had niet alleen voor mij gehoeft, maar ook voor anderen. Ja. En daar hadden we hele mooie voorstellen voor kunnen schrijven samen met de PvdA. Want heel veel dingen konden we elkaar eigenlijk wel tegemoet komen. Maar dat had wellicht een diffuus beeld gegeven, want dat was wellicht uit die marktonderzoeken gebleken, omdat er hele andere dingen belangrijk waren om als VVD herkenbaar te zijn. Belastingverlaging, dat is het standaard VVD-verhaal. Ja, en brede wegen en je infra en veiligheid. Uiteindelijk met al mijn werk werd ik gewoon achteruit in de bezemkast geparkeerd. Ja. En dat is natuurlijk wel heel kwalijk, want een politieke partij, een volkspartij, is breed. Is een brede partij, maar het is verengd tot, we hebben nu de macht, we moeten de macht houden. Wat moeten we doen om dat te behouden? Ja. En alles wat daar buiten valt, dat elimineren wij. En dat vond ik echt gewoon geen pas geven. Nee, maar is dat niet hoe ze de grootste partij van Nederland zijn geworden? Dat is precies hoe ze de grootste partij van Nederland zijn geworden. Maar het is belangrijk dat kiezers dat wel weten. Dat de burgers dat weten hoe dat werkt. Want een politieke partij is een merk geworden. En destijds is het CDA heeft dat gedaan, PvdA heeft dat gedaan. Nu doet de VVD dat. Ja.
En dat is leuk voor de mensen die dan op dat moment aan de macht zijn. Maar het is ook het inluiden van je ondergang. Ja, want als je niet totale ideologische verarming van de... Ja, als jij niet zorgt dat er een discussie kan plaatsvinden en dat je vanuit de Tweede Kamer ook andere geluiden laat horen, dan herkennen mensen zich niet meer in die partij. Terwijl er juist op uitvoeringsvlak, zeker in de gemeenteraden, wethouders waren die het enorm ook met mij eens waren. Want ik had natuurlijk alle tijd om het land in te gaan. En die zeiden, we zitten precies hierop te wachten met die uitvoering van het sociaal domein. Ja. En wij kunnen nou precies het verschil maken. Dus ja, applaus en ga ermee door. En ik had heel veel support, behalve van het fractiebestuur. Maar kan je, in hoeverre had je vrijheid om... om er toch wat soort van te maken, zeg maar? Nee, helemaal niet. Helemaal niet? Nee. Ik werd echt koud gesteld. Oké. Okay. Ja, dat was echt... Je mocht niet met de media praten. Je mocht niet toch dingetjes in werking stellen. Of, Nee, helemaal niks. Ik had echt een soort inimini woordvoederschap gekregen. Dat werd goed gemonitord of ik daar geen rare dingen in zei. Nou ja, dat kan je weinig raars in verzinnen. Ja. Maar wat ik dus deed was dat ik ik ging gewoon andere dingen lezen, met andere dingen bezig zijn. Ik heb me in andere onderwerpen verdiept en zo kwam ik met andere mensen in aanraking. Dus ja, je zoekt zeg maar naar een uitweg. Om te kijken van nou, wat is er verder nog? Wat kan ik verder nog doen? Want je zit daar op een bepaalde plek. Ja. Eigenlijk als parlementariër heb je natuurlijk een enorm hoge positie. Je bent toch het hoogste ambt van wat je kan hebben in een democratie. Ja. Dus dat is heel eervol. En ik dacht, ik moet daar wel wat mee. Dus ik ben altijd in gesprek gebleven met mensen. En ik kwam overal ook gelijkgestemde zielen tegen. Maar ook mensen die mij weer inspireerden. Ik heb ook wel mijn aandacht verlegd naar andere onderwerpen. Ik kreeg ook alle tijd om me daarin te verdiepen. Want soms leek het wel alsof men mij gewoon was vergeten op een gegeven moment. Ja. Maar je zou denken, wat heeft een partij daaraan? Want ze hebben een grote fractie. Hebben ze zoiets van, we doen ons ding. En dat er een paar mensen die meegaan, die laten we dan gewoon zitten en stemmen. Ja, zo was het. Dat lijkt net van als je je maar koest hield, dan hadden zij geen kind aan je. Ja. En als je lastig deed, dan werd er zo snel mogelijk de kop ingedrukt. Ja, dat is tenminste... Heel kinderlijk. Ja, dan is het ontzettend infantiliserend. Ja. En dan moet je jezelf bijna continu blijven herinneren van... Het gaat hier gewoon om parlementariërs inderdaad. Ja. Het gaat hier om het hoogste orgaan van de democratie. Het gaat hier om waanzinnig intelligente mensen. Ja. Je gelooft het ook gewoon niet. Daarom heb ik ook wat bronnen erbij gedaan. Omdat ik dacht, mensen geloven dit gewoon niet, dit verhaal. Dus wat kan ik nu nog doen om het geloofwaardig te maken? Ja, want het is als je vertelt hoe jullie werden opgetrommeld om iets te stemmen. En dat ook helemaal voorgekauwd wordt. Wat moet je dan stemmen? Ja. Of hoe moet je uiten naar de media? En dat iedereen hetzelfde verhaaltje stuurt. Ja, zeg maar, dat is wat toch helemaal voorgekauwd van de zottigheid troef gewoon. En het is ook zonde van het talent wat ze in zo'n fractie hebben. Want, Maar er is dus een soort van... men is op een gegeven moment doorgeslagen. Ook uit angst voor lekken. Uit angst voor verlies. Ja. Uit angst voor, whatever. Om alles om maar die positie te behouden. Ja, en als je dus heel erg vasthoudt aan iets, dan raak je het juist kwijt. En dat proces zie je gebeuren. Ja. Want de meeste, we hebben nu Rutte 3. De meeste derde... Ze zijn toch weer de grootste partij geworden. Dat wel. Ondanks alles. Ja, die professionalisering van het beeld, van de beeldvorming, is optimaal. Ja. Er is een branding is hier gaande. Ja, dat is geweldig. Ja. En mensen slikken het als gezoete koek in feite. Ja. En ik merk het, ik was bij de JOVD eerder deze week. En die geloven daar ook heilig in. Ja. Dat ik zit helemaal in die... Ja, in die, dat verbaasde mij enorm. Ja. Ja. Dus het kritisch denken, academisch kritisch denken, je eigen pad volgen, telkens vragen stellen, doorvragen, dat gebeurt niet meer. Ja. Alles is in snapshots, in korte lijntjes, in beelden en origineel, authentiek nadenken, jezelf vragen stellen, waarom iets is, waarom welke kant het op moet. Dat lijkt niet gewaardeerd te worden, maar dat is ook niet sexy. Nee. Want dat is niet kort en snappy.
Ja, en het is ook de druk van de media. Die willen die snippets. Ja. En dan schrijf je ergens van... Ja, burgers willen gewoon, of kiezers willen het Kamerleden gewoon goed hun werk doen. Ja, daar ben ik heilig van overtuigd. Maar wat ik ook wel denk, is dat mensen toch geïnteresseerd zijn in verhalen. Want als je oprecht naar iemand luistert, dan geeft iemand vaak zelf het antwoord. En ook kan iemand dan heel goed aangeven wat het probleem is, waar de knelpunten zitten. En als je dat teruggeeft aan iemand, dan zien mensen vaak ook van, oh, maar daar zit dan de oplossing. Ja. Dus als je op die manier als media, als pers, als journalisten gaat interviewen, denk ik dat er een hele andere onderstroom kan ontstaan, dat je met rust naar elkaar gaat luisteren. Ja, maar ik vraag het me af, hè, want dat is misschien heel negatief gedacht, maar het volk wil natuurlijk brood en spelen. Mensen consumeren die media als zoete koek. Ja, daarom is die beeldvormingsstrategie enorm succesvol. Wat is hier de podcast nog steeds de NPO niet verslagen? Nee, maar mensen zijn ook ongeduldig. Mensen willen ook niet meer. Tenminste, ik ben journalist. En dan zie je ook dat mensen niet meer een hele symfonie kunnen uitzitten. En hetzelfde denk ik met gesprekken. Mensen willen een debat met 6 mensen die 5 minuten voor elkaar heen schreeuwen. Ja, maar er is ook een onderstroom van onthaasting. Ja, ja. En wellicht dat ik daar meer toe behoor dan dat hele snelle. Dat past beter bij mij. En ik denk dat ook de onthaaste politici een plek verdienen in de volksvertegenwoordiging. Ja. Want nu heb je veel jonge mensen van net in de 30 die het zien als een carrière stap. Ja. Die willen door naar burgemeester of bedrijfsleven of Europese Unie. Of... Maar ik denk dat er als je een goede mix hebt, een goede afspiegeling van de totale samenleving, dat je dan een veel waardevoller uitstraling hebt als volksvertegenwoordiging. Ja, misschien hier en daar wat blitse marketingtypes, maar hier en daar ook. Ja, want die horen er ook bij. Intellectuelere, stillere types die heel veel uitzoekwerk doen. Zeg maar. Ja. En ze willen nu, de ego-trippers, waar je het... En meelopers, stemvee. Ja, precies. Dus, zeker in grote fracties. Zwijgers, de ja-knikkers. Ja, wat ik me afvraag is, in de reacties is natuurlijk een media-explosie aan de gang rondom je boek. Heb je reacties van herkenning gekregen? Ja, en dan vrij snel. Anoniem blijven, maar... Zowel van Kamerleden als uit de pers. Ik ga geen namen noemen, maar mensen herkennen dit onmiddellijk. En dat vond ik ook wel fijn, want er was een soort sensatie in de Telegraaf toen mijn boek uitkwam. Dus dat bleef dan hangen in platitudes van beeldvorming. Maar al vrij snel, eigenlijk de eerste dag al, werden de diepere lagen in het boek benoemd. Met name door de parlementaire pers. En mensen die daar ietsje verder van afstaan. En ook inmiddels door de wetenschap, politieke wetenschappen. En dat doet mij heel goed, want dan wordt het herkend. Want je kan het boek op verschillende manieren lezen. Maar waar het mij om gaat, is dat ik voor een breed publiek heb geprobeerd om te vertellen van hoe is dat nou als je Tweede Kamer ingaat? Wat gebeurt daar? Ja. Wat zijn de knelpunten? Waar zitten de verstoppingen? En waarom is dat niet goed? Ja. En dat je dus als burger gewoon kritisch moet blijven en op de bel moet blijven drukken als je vindt dat het niet goed gaat. Ja, want die heeft toch de uiteindelijke macht. Ja, en die knelpunten die ik dan benoem, hè, dan heb ik de kadaverdiscipline, dat je eigenlijk geen beweegruimte meer hebt. Nou, dat kunnen we ombuigen. Hè. Dat hoeft niet zo te zijn. Nee. Nou, dan zo'n afdeling voorlichting die dan eigenlijk de opdracht krijgt om die beeldvorming zo ver te professionaliseren dat ze de inhoud gaan bepalen. Ja. Dus niet meer je gedachtegoed is de inhoud, maar de beeldvorming. En nou, dat gedachtegoed holt steeds verder uit. Dat is heel verschrikkelijk. Dat moet worden bestreden en moet veranderen. En daarnaast integriteit. Integriteit is een hoog goed. En ik heb daar een onderzoek naar gedaan. Nou, vanaf de late jaren 70 wordt de VVD... consequent gerelateerd aan integriteitsproblematiek. En dat zijn geen incidenten, dat is gewoon een rode draad die je kunt ontdekken.
En als je die verhalen dus bestudeert van die mensen wat daarmee is gebeurd, daar gebeurt ook verder niks mee. Het wordt niet bestreden, het wordt niet omgebogen. Het verandert niet. En wat ik dus schets is eigenlijk een systeem van een partij waarvan het democratisch gehalte wordt uitgehold. Dus onder andere door deze drie belangrijke elementen. En als een partij niet uit zichzelf verandert, intern die verandering gaat doorvoeren, dan krijg je een soort overdruk. En dit boek is in feite een symptoom van, hé, er gaat iets niet, helemaal niet goed, mensen. Ja. Een soort noodrem waar ik aan trek. Ja. Waarom heb je ervoor gekozen om daar nu mee naar buiten te komen? Ik kan me ook wel voorstellen dat je de neiging zou hebben om, als Kamerlid heb je toch een mandaat van de kiezer. Ja. Heb je wel eens de neiging gehad om toen het gebeurde, toen je ontdekte van hé, ik heb die macht niet of ik word monddood gemaakt, om dat gewoon voluit, om op dat moment, bij wijze van spreken, zo'n boek te, ja, ik heb geen tijd voor natuurlijk, maar om daarmee naar de media te gaan bijvoorbeeld. Of tenminste eerst binnen de partij, maar als nou, ik ben van de kleine stapjes, dus wat ik heb gedaan is dat ik heb geprobeerd om een soort speldenprikjes uit te delen. Ja. Dus ik heb een paar interviews gegeven bij Café Weltschmerz. Mm-hmm. Nou, niemand bij de VVD merkte dat op. Ik dacht van nou, dan word ik op het matje geroepen en dan breekt de pleuris uit. Nou, helemaal niks. Want dat zit niet in de knipselkrant die alle Kamerleden krijgen. Dus ze wisten überhaupt niet dat ik dat had gedaan. Ja, want dat is ook nog een macht van de voorlichting. Die koudt ook voor wat je als Kamerlid leest. Wat je leest, ja. Dus ja, ze komen eigen nieuwsgaring ver te zoeken. Dus dat viel helemaal niet op. Toen had ik een interview gegeven in de regionale pers. En dat was plotseling heel goed. Want dat was een human interest stuk. Want ze hadden dus via de beeldvorming besloten dat er meer verhalen verteld moesten worden. Nou, hoe zot kan je het hebben? Maar toen wilde ik een initiatiefwet indienen. En dat mocht niet. En toen ben ik heel boos geworden. Want ik ben dus eigenlijk een heel braaf, saai type die altijd wel meegaat en probeert om te kijken van nou, waar zitten dan nog wel de mogelijkheden? Ja. Heel vaak ben ik wel met hele kleine dingen denk van nou, ik kan toch wat doen. Ben ik tevreden. Maar dat liep zo hoog op dat ik geen initiatiefwet mocht indienen. Dat ik dacht van nou, nu breekt mijn klomp. En wat moet je dan als Kamerlid? Ja. En het was zo'n onschuldige initiatiefwet. Ja. Waarvan ik dacht, wat kan je hier nou tegen hebben? Dit is gewoon persoonlijk, je hebt iets tegen mij. Nou, dat bleek ook, want het kon toch niet zo zijn dat ik het woord zou voeren in vak K in de plenaire zaal. Nou, toen ik dat hoorde, toen dacht ik van, dit is dus een persoonlijk ding. Hè? Ja. En dat wist ik natuurlijk al, maar uiteindelijk werd dat uitgesproken. Of werd dat tegen mij op die manier gezegd. Toen dacht ik van, nou, ik heb dus sowieso geen schijn van kans. En wat ik dus, het kabinet hing nog maar op één zetel. En ik heb dus nooit het kabinet willen laten vallen. Want er was ook een strijd om het kabinet te laten vallen. En dat heb ik nooit gewild. Dus ik heb me daar niet voor laten lenen. Nee, precies. Want je had natuurlijk kunnen zeggen, ik ga de groep Berkmoes starten. Ja, maar dan was het kabinet gevallen. Ja. En daar waren sommige mensen in de VVD-fractie heel blij mee geweest. Aha. En dat gunde ik nou ook weer niet. Want ik was natuurlijk op de slippen van Mark Rutte binnengekomen. Ja. En die stabiliteit die Diederik Samson en Mark Rutte bij aanvang van kabinet Rutte 2 zich voornamen. Daar zag ik wel wat in. Want ik vind dat heel belangrijk voor Nederland, die stabiliteit. Ja. Dus ik heb daar nooit aan willen meewerken. Nee, precies. Stel dat het niet zo was geweest. Zou je dan de groep Berkmoes gestart zijn? Want dan kan je wel, heb je wel de. Ja, de feiten waren gewoon niet zodanig. Nee. Dus ik heb daar. Dat is een beetje hypothetisch allemaal. Nee, en ik ben ook geen leider. Dus ik ben niet iemand die zeg maar de vlag draagt en zegt: volg mij. Ja. Dat ben ik. Ik ben altijd een tweede man. Tweede vrouw in dit geval. Ja. Dus meer voor het achtergrondwerk. En, ja. Dus ik heb echt geprobeerd met alles wat ik in me had. Ik keihard 6 jaar eraan gewerkt om van binnenuit dingen te veranderen. Ja. En dat is niet gelukt. En ik heb nu als ex-Kamerlid meer invloed op het huidige politieke gebeuren dan ik ooit heb gehad. Ja. Dus. Ja, wat ook natuurlijk tekenend is, want daar zou die macht eigenlijk niet. De macht zou bij de volksvertegenwoordiger moeten zitten. Tuurlijk, ja. Dat,
Dat is natuurlijk eigenlijk heel gek. Elke dag wordt er aandacht besteed aan mijn boek. Vandaag ook woordvoerderschap van Geert Wilders, begreep ik, dat hij daar ook nog een geintje over maakte. Dat de Kamerleden van de VVD weer in een volgende fase kwamen. Dat ze nu konden roffelen op de bankjes voor de nieuwe leider. En, weet je wel, dus er worden allemaal toespelingen naar gedaan. Ja. Dus ja, iedereen gaat ermee aan de haal. Ja, ja, dat is... ja, zelfs Fok en Sukker, zag ik. Ja, ja, ja. En zijn er meer eibeltjes in, ja, in de kamer? Ja, de kamer zit vol met eibeltjes. Ja, ja. Ja. Ja, want AD heeft Dylan Jesilgus, als ik het goed uitspreek, gevraagd of ze... dat is natuurlijk ook bekend geworden via Pound en Geen Stijl met toch een vrij kritische toon. Maar ze zit een half jaar in de Kamer en je hoort we horen er helemaal niets meer van. Nee, nou, die moet zich dus aan die fractiediscipline houden. Ja. Ik begrijp precies hoe dat gaat en ik begrijp ook waarom ze dat doet. Ja. Dus ik kan er niet eens ongelijk geven. Weet je, het is wel jammer, maar ik heb wel nu in mijn boek beschrijf ik hoe dat werkt. En dat je daar dus doorheen kan prikken. Je kan in feite net zo als een voetbalwedstrijd wordt nabesproken, kan je ook een debat of een woordvoering van een partij kan je dus beschouwen. En het zou eigenlijk wel leuk zijn als dat eens een keer zou gebeuren. Ja. Weet je wel, van hoe voert men nu het woord? Nou, dat je duidt van, nou kijk, dit zijn de elementen die hierin zitten. Dit kan ze wel zeggen, dat kan ze niet zeggen. Dat herken je dan. Ja, ja, precies. Dat je ook bijvoorbeeld beschreef bij... ik dacht bij Halbe Zijlstra dat je zei van, ja, hij heeft het nu steeds over... Ja, ja. Er was een bepaald woordje. Teleurstelling was dan het woord, ja, hè? Ja, ja. En dat zitten allemaal stapjes in en trapjes in. Dat is allemaal communicatie. Ja, ja, ja. Dat leer je als je in zo'n fractie zit. Wat hoe je dat moet doen. Is, hoeveel macht heeft Rutte eigenlijk? Want wat er te lezen valt is hoe hij in een raar pakje gehezen wordt om naar de toppers te gaan. Over acteurachtige trainingen. Ja. Dan komt het over alsof hij ook helemaal niet zijn volmacht heeft. Of nou, wil hij dit heel graag? Rutte heeft, als hij het wil, heel veel macht. Ja. Hij heeft meer macht misschien dan je aanvankelijk zou denken. Maar Rutte is iemand die macht, die in feite zou kunnen pakken, niet pakt. En dat is misschien wel te waarderen in hem. Want hij heeft de VVD heel hoog staan. Hij wil per se dat de VVD de grootste partij wordt. En daar heeft het natuurlijk zelf ook voordeel van. Ja. Zo is hij nu ook voor de derde keer wordt hij de premier. Maar tegelijkertijd is het zo dat als hij wil, zou hij veel meer dingen naar zijn hand kunnen zetten. Okay. Maar hij laat zich dus, ik wil niet zeggen in de luren leggen, maar ja, als je nou voor de toppers in van zo'n beetje zo'n gay-achtig pakje laat wijzen. Yeah. Omwille van het goede populisme, of ik weet niet welk beeld ze hadden willen uitstralen. Dan, zie je een beetje van parelketting-imago af te komen of zo. Ja, ik interpreteer dat een beetje als de sociale onhandigheid van Rutte. Ja. Dat hij zelf zoiets heeft van, ja, ik weet ook niet welke kleur sok ik nu aan moet of zo, maar doe maar op. Ja, zo'n man die 's ochtends vraagt van, wat moet ik naar mijn werk aan of zo. Ja. Ja, en die vrouw die heeft natuurlijk niet om dat aan te vragen. Dus dan gaat voorlichting ermee aan de haal. Ja. Dus in feite kan je zeggen dat hij een beetje getrouwd is met voorlichting. Ja, en dat, ja, precies. Want die hebben dus, weliswaar niet formeel, maar dus best wel veel macht over hem. Hij laat hun veel macht over hem. Ja, maar hij zou kunnen besluiten om dat niet meer te doen. Ja, ja. Ja, net als mannen in een, die onder de plak zitten in een huwelijk of zo. Ja. Dan, dat is misschien een beetje, dat beschrijft een beetje die band misschien. Ja, dat is wel een heel apart inzicht dit, maar dat... ja. Ja, want hij is natuurlijk alleenstaand. Dus ja, met wie overleg je dan wat of zo? Ja. Maar ik had dus die beelden gezien van die foto's van die toppers. Dus ik vroeg aan Laura Huisman, dat is een van de hoofdvoorlichters, van joh, wie heeft Mark Rutte aangekleed? Maar dat was meer, toen zei ze van ja, ik heel trots. Ja, trots ook dan. En dan Halbe Zijlstra zijn eigen outfitje had uitgekozen. Ja. Als je de foto's nog een keer nakijkt, dat ziet er ook niet uit. Ja, dat ga ik dan wel even... Dan even opzoeken, inderdaad. Ja, weet je, volwassen mannen, intelligent, leiders van het land.
Ja, ik weet het niet hoor, maar je laat dus een afdeling voorlichting niet zo ver komen. Nee. Nee. Dus denk ik ook van, waar ligt de grens? Nou, die grens die ligt bij mij op een heel ander niveau dan bij hun. Dat is wel duidelijk. Ja. Maar het is, je kan erom lachen, maar het is natuurlijk diep triest. Ja. Ja, en het is natuurlijk ook een enorme aanslag op de democratie. Tuurlijk. Het is heel, ja, het is inderdaad, ik heb op sommige momenten hardop gelachen bij het boek. Vooral dat je omschrijft hoe je bij een vrouwenclub komt en dat je dan een toespraak doet. En ik zie het helemaal voor me hoe je dat omschrijft. Want ik ben zelf ook bij de VVD actief geweest, dus dan herken je dat. Met al die sjaaltjes en parelkettingjes. En dat je een speech hield van vrouwenclubs moeten zichzelf eigenlijk beëindigen. Opheffen ja. Toen hoefde je niet meer terug te komen, geloof ik. Maar ik vraag me af, ja, misschien een beetje om mij af te sluiten. Van wat zijn bepaalde, heb je suggesties of ideeën over hoe je dit tij zou kunnen keren? Want ik heb het idee dat er niet alleen vanuit zo'n partij, maar dat het heel erg een reactie is op de staat van de media, die snippets willen. Ja. Dus dat daar misschien die werkelijke macht ligt. Ja, de media heeft heel veel macht en wij laten de media die macht ook hebben. Dus dit soort initiatieven als zo'n podcast bij de Batavieren is gewoon heel belangrijk, denk ik. Om elkaar wel volledige verhalen te kunnen vertellen. Ja. En ik denk ook dat het heel belangrijk is dat dat verhaal wat ik dus doe in mijn boek, dat beeldvorming belangrijker is dan inhoud, dat mensen dat zich tot zich door laten dringen. Want uiteindelijk is niemand heeft een Facebook-leven. En mensen blijven toch maar stemmen op de VVD, doordat die marketing gewoon zo goed. Prik daar toch eens een keer doorheen. Ik was stom verbaasd. Ja. Gewoon in maart ook weer. Ik denk, ze blijven er gewoon op stemmen. Ja. Weet je, ze maar wat, teleurgesteld. Maar je moet dus een soort van tegenoffensief daartegenover stellen. Ja. En dat kan alleen maar door een andere beeldvorming daartegenover te stellen. En met humor. Ja. Want humor, de grootste ellende moet je gewoon met humor verkopen. Ja. Want niemand wil naar een zeurzeik verhaal luisteren. Nee. Nee, dus er moet perspectieven. En, juist. Dus ik ben heel erg voor dat bijvoorbeeld cabaretiers dit opnemen. Dat er gewoon leuke dingen over worden verteld. Dat het meer in de media komt. Dat we met elkaar in discussie gaan over het duiden van de meest idiote antwoorden die door politici worden gegeven. Ja, dat ze gewoon niet mee wegkomen. Ja. Is gewoon een bron van vermaak. Ja, je moet ze gewoon keihard uitlachen eigenlijk. Het is niet eens uitlachen, maar gewoon laten zien. Kijk, dit gebeurt er en het is hilarisch. Ja. Het is echt een soort vorm van cabaret. Als kiezer dus eigenlijk wat kritischer en wat mondiger worden. Ja, maar ook mensen laten zien van nou, dit gebeurt er zo en daarom gebeurt het. En kijk, en dan kunnen mensen zijn niet dom, kunnen zelf besluiten of ze daarin mee willen gaan. Ja, maar de media, die gebruiken natuurlijk ook weer een vorm van marketing om hun publiek te beïnvloeden. Ja. Dus je kan wel willen dat dit allemaal opengelegd wordt en dat we daar een redelijke discussie over gaan voeren. Maar dat wil de media misschien helemaal niet. Nee, daarom zie je ook natuurlijk een soort van strijd. De publieke omroep is vrij links, zullen we zeggen. Dan is er een sprankje wat een beetje rechts is, maar dat mag de naam nog niet hebben. Ja. Maar daar zijn we natuurlijk met z'n allen al 40 jaar, 50 jaar mee bezig. Dus mensen weten ook niet beter. Kan je ze ook niet helemaal niet kwalijk nemen. Want ze denken ook dat ze het bij het rechte eind hebben. Ja. Maar ik heb onderhand wel het gevoel dat ik een beetje in een verzet ben gekomen. Ja. Of dat ik in een verzet zit. Ik word gewoon ook belachelijk gemaakt. Dat hoort er ook een beetje bij. En juist dan moet je doorgaan. Dus, ja, precies. En wat mij hoopvol stemt, is dat heel veel jongeren dit doorzien. En niet alleen maar academici, maar juist de jongeren die gewoon een baan hebben. Gewoon met gezond verstand eigenlijk. Juist, gewoon streetwise aan den lijve ondervinden dat ze worden gepiepeld. Dat er voor wordt gedacht, dat ze niet serieus worden genomen. En uiteindelijk moet het uit die middengroep moeten komen, de verandering. Ik kom zelf uit die middengroep, uit de arbeidersgezin. Ik heb nooit ergens bijgehoord. Ja, die middengroep die staat het meest onder druk nu natuurlijk. En je ziet dat elke revolutie, elke verandering komt uit de middengroep. Ja. Dus ik voorspel je dat er gewoon heel veel talent zit in die middengroep die gewoon aan het werk is gegaan na zijn MAVO. Ja. Die wel degelijk heel erg slim is, maar niet in het schoolsysteem thuis hoort. Ja. Dat zijn de mensen die hun verhalen naar buiten moeten brengen en in protest moeten komen. Ja, goed.
precies. Dus nou ja, voelt u opgeroepen als ziet u dat voor zich, luisteraar? Want het gaat om het beeld. Ja, precies. Is waarschijnlijk een vrouw. Ja. Je hebt dus wel goede hoop voor de toekomst, wat dit onderwerp betreft. Nou, ik ben altijd een optimist. En dat sla je er niet uit. Want anders dan... Ja, ondanks alles wat er dan had ik al vroegtijdig in mijn leven van een torenflat af moeten springen, volgens mij. Ja. Maar ja, ik zie altijd wel kansen en mogelijkheden. En hoe klein het gaatje ook is. Ik, zie, ja. Ja, ik ben altijd wel hoopvol gestemd. Maar... Mensen moeten het wel doen, zeg maar. Ja, en dat moet ook echt gebeuren. Wel veranderen. Ja, het gaat dus niet vanzelf. En hoe kijk je aan, als we het hebben over met humor, een beetje die gevestigde orde te lijf gaan. Dat is natuurlijk gebeurd in de Trump-campagne, met de meme wars, zeg maar. Ja, dus niet alleen humor, hè, maar je moet wel een goed verhaal ja, hebben. Precies, hè? Ja, precies. Het verhaal brengen met humor. Ja. Je moet mij niet als laconiek gaan afschilderen. Nee, dat zou ik niet... En bijvoorbeeld Forum voor Democratie. Die hebben met heel veel humor eigenlijk en toch heel veel inhoud hun campagne gevoerd. Hoe kijk je tegen zo'n initiatief aan? Of zeg je van, in principe zijn er genoeg partijen en die moeten gewoon van binnenuit veranderen? Ik hoop natuurlijk dat de mainstream partijen van binnenuit veranderen. Maar ik zie ook dat dat niet gebeurt. Dat zie je al ook bij GroenLinks, dat dat niet gebeurt. Die gaan helemaal de verkeerde kant op. Ja. Ook richting de beeldvorming. En het is een partij als Forum voor Democratie, het is een beweging. Dat vind ik heel slim. Het is meer dan een partij inderdaad. Ja, die beweging die heeft als één element dat ze de politiek in zijn gegaan. Ja. En dat is slim, maar er zit een hele beweging onder. En dan heeft de toekomst. Maar het is heel moeilijk om dat goed gedegen op te bouwen. Iedereen die zal proberen om je eerst te negeren en dan je te bestrijden. En je belachelijk te maken. Dat beschrijf ik ook een beetje in mijn boek. Hè. Eerst negeren, dan belachelijk maken. En dan bestrijden. En dan niet meer of zo. dat is zo'n spreekwoord. Ja, maar dat is een soort universele wetmatigheid van hoe mensen met elkaar omgaan. Maar ik vind wat Forum voor Democratie doet, vind ik heel erg goed. Daar heb ik gewoon heel veel bewondering voor. Het is echt enorm zwaar om dat op te zetten en om ook die lange adem te houden om een verandering te bewerkstelligen. Ja. Maar ze zijn heel goed bezig en ze zitten nu in een soort actiemodus natuurlijk. Ja. Het doen ze hartstikke goed. Je bent er heel positief over. Je hebt de kans gekregen natuurlijk om je erbij aan te sluiten. Of, dat heb je nog steeds waarschijnlijk. Maar toen je de laatste 2 weken dat je in de kamer zat en een beetje met het verhaal naar buiten kwam, kon je natuurlijk overstappen. En toen kende je misschien het initiatief nog niet zo heel goed. Nee, dat was net voor de verkiezingen. En dat was naar aanleiding van mijn soort van Eurabia-uitspraak. Ja. Waardoor ik toen in de media ben gekomen. Je zag de vurige actie bij de beweging zo. Dat Thierry toen zei van kom bij ons. Weet je wel? Nou, dan had ik nog 5 dagen voor de Forum voor Democratie misschien in de Tweede Kamer kunnen zitten. Ja. Maar dat past helemaal niet bij mijn persoon om het op zo'n manier te doen. Om zo te spelen ten opzichte van je... Ja, VVD, zeg maar. Want ik wil altijd eerst me verdiepen in iets. En ik ken de Forum voor Democratie niet goed. Ja. Ik ken de Thierry Baudet helemaal niet. En ik ben helemaal niet zo'n sensatiezoeker. Dat was natuurlijk wel dan een gigantisch schandaal geworden voor de verkiezingen. Ja, en dan ben ik ook niet betrouwbaar, want ik was voor de VVD de Kamer ingegaan. Ja. En ik ben ook weer de Kamer uitgegaan. Maar ik hou ze nu een spiegel voor. En ik vertel mijn verhaal als ex-VVD-Kamerlid. Ja. Dus dat had geen pas gegeven als ik dat toen had gedaan. Nee, precies. Ja, dan is nu natuurlijk de gevaarlijke vraag. Ben je van plan nog iets in de politiek te gaan doen? Ja, wil ik weer dat pad van backstabbing op? Dat vraag jij. Of zie je jezelf meer de richting van opiniemaker? Ja, ik beraad me dus op de toekomst. Want... als ik me anderen mag geloven, als ik dit boek in Amerika had geschreven, dan was ik nu miljonair geweest. Want ik sta had je niet... helemaal geen toekomstplannen voor je werkzaam leven meer hoeven maken. Cocktails aan het zwembad had ik nu gewoon rustig pliés aan mijn balletbarretje kunnen maken. Ja. Maar we wonen in Nederland. Ja. Dus ik beraad me gewoon op mijn toekomst. Maar ik moet zeggen dat ik het proces van het boek schrijven heel erg leuk heb gevonden. Veel onderzoek doen, veel dingen nakijken, vond ik gewoon heel erg leuk.
En het heeft een grote impact. Ja, en dat is groter dan ik dacht. Het is inmiddels aan de vierde druk. Een paar dagen in de derde druk waren. Ja. Dus inmiddels vierde druk. Ze waren niet aan te slepen. Ja, en nog steeds. Nog steeds. Dus, en ik sta nu in de nummer 5 van de non-fictie boeken in Nederland. En mijn uitgever was heel erg laaiend enthousiast. Ja, dat kan ik me voorstellen. Maar wat belangrijker is dat ik blijkbaar een gevoelige snaar heb geraakt. Wat geduid moet worden. Maar ook in taal die gewoon gesproken wordt op straat. En een van de leukste dingen die ik heb gehoord was een groep medelanders die in de trein werden gehoord met een Antilliaans accent. En die zeiden van, ja, die boek van die meisje uit die Tweede Kamer, die pakte die Rutte aan of zo. Ja, dat vind ik ook zo grappig als je van die supervolkse types op de markt het over een partijkartel hoort hebben of zo. Dat je denkt van, oh, het is echt... Het leeft. Nou, maar dat compliment hè, van en een hoogleraar die gewoon een stuk schrijft van Universiteit Leiden. Van er is wel degelijk wat aan de hand. Ja. Want er is natuurlijk een totale zotheid is er op dit moment aan de hand in onze parlementaire democratie. Ja. Nou, die brede coverage die heb ik nu bereikt. En daar wil ik wel wat mee. Ja. Ik spreek dus kennelijk mensen aan op verschillende manieren. Ja. Ze ergeren zich aan het een en ze bewonderen het andere. Nou, ik neem niks persoonlijk, dus ik vind dat heel prima. Maar dat het überhaupt in verschillende lagen van de bevolking wordt opgepakt. Ja. Van de mensen discussie, die... het is wel het debat. Je hebt het debat aangezwengeld. Ja. En nu is de vraag inderdaad, wat is het beste om vanuit deze positie te gaan? Ja, en daar moet ik me echt even op beraden. Ja. Want het is ook educatie, het is uiting van mening, opinievorming, maar het is ook actie. Ja. En wat is dan de beste stap? En de beeldvorming, hè? Ja, dat zeg ik nu wel met een enorme lach, hoor. Maar dat is toch wel belangrijk. Ja, natuurlijk. Ja. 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 Zeker weten. Ja, dus dat... het boek is zeker aan te raden. Het leest eigenlijk heel makkelijk door, zeg maar. Het is een klein boekje. Ja. Eigenlijk het verhaal zelf beslaat 158 pagina's. Het leest als een trein. Ja. Zonder bescheiden te zijn, zeg maar. Maar ik ben nee, ook maar echt wel lees trots het echt op. Heel goed. Ik heb het ook voor dyslecten en zo. En er zitten wat documenten achter. Die zijn dan weer interessanter meer voor die, journalisten of onderzoekers. Dat vind ik ook leuk. Maar ik heb nu mensen die nooit een boek hebben uitgelezen, die zijn nu in mijn boek bezig. Ja, daar ben ik enorm trots op. Ja, dat is geweldig. Dat het heel veel mensen kan bereiken. Ik denk dat is een beetje richting het einde van het interview. Ja, dat geloof ik ook. Hè. Zijn er nog dingen die je kwijt zou willen? Ik denk dat we het meeste hebben gehad. Ik denk dat dit signaal heel belangrijk is. Dat het ook bij andere partijen zo is. En als afsluiting wil ik alleen maar zeggen, er moet echt wat veranderen in Nederland. Want als we dus slapend ons laten leiden door beeldvorming, dan kunnen we straks niet meer zeggen, wanneer ging het fout? Dat geef ik aan met dit boek en neem het harte. Dat is een heel goed einde. Hartelijk bedankt voor dit heel interessante interview. Ik roep ook alle luisteraars op om dit boek te gaan lezen. Dus koop het boek. Het is soms niet makkelijk te kopen omdat het steeds uitverkocht is. Dus als je het ziet liggen, grijp je kans. Hartelijk bedankt. En de luisteraars ook hartelijk bedankt voor het luisteren. En tot de volgende keer. Graag gedaan.